Zo, goeiedag iedereen te Hulst, Nederland. 10 januari 2025. Een pracht van een weer hier. Wel wat koele temperaturen, maar bijzonder aangenaam om te komen wandelen hier in de stad. Dus mijn favoriete hoek hier in Hulst is het zicht vanuit deze locatie. Aan de Van der Malstedeweg en natuurlijk dan ook wel de andere punten. Maar dit is wel fantastisch, hè, deze hoek hier. Momenteel een beeld aan de locatie van de Grote Markt. Sint-Willibrordus, dan ook aan de linkerkant gemeentewinkel en stadhuis. Ook altijd bijzonder ontspannend om je wandeling hier te doen aan de vesting. Hier 3,3 kilometer de omtrek, een rustige wandeling en dan even te genieten van de binnenstad hier, plaatselijke horeca, winkelstraten zoals aansluitend de Hensestraat. Locatie van de Steenstraat. Dan hier aankomst Bierkaai, dus bioscoop Koning van Engeland. Dan ook die prachtige mooie woonomgeving met zicht op het water. En natuurlijk ook de bouw daar van het nieuwe appartementsblok. Daar aan de linkerkant. De Keldermanspoort, een pracht van een zone dit hier, met de speeltuin De Vindplaats, voor de kleinste, ook hier even in beeld. En dan terug de combinatie met binnen- en buitenvesting. Hè. Zo, ik vlieg momenteel naar het Hulst busstation, dus locatie Hulst Noord, Zandstraat. Hier heb je dus ook momenteel de markering van in Hulst hier. Staat ook regelmatig aan de andere kant van de binnenstad, dus momenteel hier te zien. Dan daar het Hulst busstation, Zandstraat. Dus de lijnbus 433. In de week
Vertrek rond 7:05. Kan je best natuurlijk al om 7 uur aanwezig zijn. En dan de overige uren via hoppingreservatie. Dan heb je nog altijd aansluitend de connection bussen. En op de avond ook wel de haltetaxi. En bepaalde momenten in het weekend. Dus hier het Hulst busstation. Ja, ten opzichte van de binnenstad, nog even interessant vanuit deze hoek. Zit je dus aan de andere kant van de stad feitelijk. Hè? Dus je moet via de dubbele poort of de Grauwse poort kan je dus Hulst bereiken. En met de fiets dus ook via het Michel Stadspad kan je dus van dit busstation naar de andere kant. Hè? Ja, met de fiets is het wel een aangename route. Dus verbinding met de Tivoliweg. En dan daar nog even de dubbele poort ook in beeld. Het is feitelijk ook wel de mooiste route. Voor mensen dus die komen een wandeling starten via de dubbele poort aan de linkerkant of hier via het Michel Stadspad, natuurlijk die prachtige fiets- of wandelroute. Om te voet neemt het wel 20 minuten tijd van Hulst busstation naar het winkelcentrum. Niet te onderschatten, natuurlijk met de fiets 6 minuten kan je zeggen. Ben je dus vertrokken naar de locatie daar. Hè. Het volledige winkelblok en dan ook nog wel even terug interessant. Even de route terug in beeld hier. Het wandel- en fietspad. Daar terug het Hulst busstation, linkerkant. En dan direct hier terug in zicht op de binnenstad. En zo is er ook wel een duidelijke zicht, locatiezicht vanuit de lucht. Uit de lucht zie je het ook wel beter waar dat het juist gelegen is. Het is wel even leuk om het opnieuw in beeld te brengen hier, het winkelcentrum. Vele bezoekers, 7 op 7 open.
ruime parking. Dan ook opnieuw het winkelblok, Stationsplein winkelcentrum. Ook altijd wel het mooie zicht van de binnenstad vanuit deze hoek. Daar ook de locatie van de Action en de andere supermarkten, nog andere winkels ook. Hè.